Zo rent het subsidiehield van de provincie bot weerom en nemen de personeelskosten krijgt daar. Het tekort rent op rond zo'n €1 miljoen in 2014. En dus moet er al op korte termijn ingrepen worden. Vliedenier hebben we ook een behoorlijke bezuiniging trofvierd. En dat hebben we nog voornamelijk met freelancers en tijdelijke krachten oplossen kunnen. Nou, dat slaagt nou net meer. Dus we moeten ook naar het verste personeel zien. En in principe kan iedereen steeds maar langskomen en we dat bezien. Koster jouwt met klam aan dat bezocht wordt om de totale programmering van Omroep Friesland zo volle mogelijk overeind te houden. Verder is er de komende tijd in landelijk verband hoe is om de omroep met de andere regionale stuurders in een nieuw omroepbestel onder te brengen op Nederland 3. Dat zou een grote kostenbesparing opleveren. Ginnen deze plannen terug, dan houdt Omroep Friesland wel zijn zelfstandigheid, maar verliest het de eigen televisiestuurder.